Dat veehouders in de stellingwerven bot last hebben van de wolf, dat weten we al een paar jaar. Maar dat het ook meer en meer het leven van orenmeesken in de regio bepaalt, dat wordt hield meer duidelijk. Met meesken een jaar of misschien 2 jaar lang nog zonder erbij na te tinken de door achter haar dichtlutsen voor haar duistere roentje maar de hond door de bosk, is dat nou heel dol oors voor de meesten. De angst bij de mensen die neemt toe. Een groot aantal durven niet meer even 's avonds met de hond naar het bos. Je hebt verenigingen hier in het dorp, daar moet je 's avonds naartoe. Durven ze niet meer even op de fiets naartoe. Hè? Nou, dat is eigenlijk een beetje van de gekken, hè? Dat dat niet meer kan. We hebben nou een aantal keer gehad dat de band op een fiets wolven troffen. De wolf komt steeds dichterbij, hè, in uw leefgemeenschap. Ik denk toch wel dat 90% van de mensen het hier net meer fijn vindt om, nou in ieder geval jongs en maans betiert door de bosken te wandelen of gewoon hier te fietsen in de omjouwing. Hè. De mensen leven met angst in hun dorp. Ja, dat is heel vervelend om te zien. Maar waar komt die angst voor de wolf bij? Hoewel onderzoek dit nog niet heeft bewezen, kan het zijn dat we een genetisch vastgelegde angst hebben voor grote roofdieren. Het kan ook tot stand komen via conditionering. Stel, je bent als klein kind een keer hevig geschrokken van een grote blaffende wolf. Dan kan het zijn dat de bewuste herinnering al lang weg is, maar de associatie met angst nog steeds vast ligt diep in de hersenen. Toen in 2017 de berichten wien van de eerste wolven, dacht ik, ja, prima, hartstikke mooie beesten. Hè? Struinen mooi door de bosk. En hoe het veelt, prima, geen last van. Maar ik heb nou zelf 2 keer wolven zien. Ja, daar word je toch net vrolijk van. Hè? Als je op 12, 13 wolven heb ik dan bij mijn andere zien. Ja, dan haast echt wel oud staan. En dat is wel, dat heeft wel impact voor je keuzes die je maakt. Ze worden beperkt in de vrijheid. En dat wil je niet, hè? Ik bedoel, die vrijheid bij kwijt. Ik bedoel, je durft niet meer dit, je durft niet meer dat. Je moet bij alles wat je doet, met je huisdier of met je peert of weet ik wat, of met je beestjes waar je in het land hebt. Je moet altijd nadenken van, heb ik een stroom op het draad? Heb ik 's avonds de hond wel binnen? Heb ik de ponies wel binnen? Je moet overal over nadenken. En dat hebben een heleboel mensen gewoon helemaal niet in de gaten. Wat het met de mensen hier doet. Dat de wolf een soort met de meerskip in de stellingwerven docht, verneemt ik wethouder Hanneke Zonderland van Weststellingwerf. Wat vernemen jou van de zwagen die het meest kan haaien over de wolf? Nou, in dit gebied is er eigenlijk niemand die de wolf niet kent. En er is een deel die zegt van, nou, weet je, het is nou een keer zo en ik kan er wel mee leven. Maar de zorgen zijn er wel degelijk. De wolf doet wat met de samenleving. Ja. De wolf heeft voorstanders en tegenstanders. De voorstanders zeggen prachtig dat het beest hier weer is. Mooi, goed voor de biodiversiteit, schitterend. En er zijn ook mensen die zeggen van, hij hoort hier niet, weg ermee. Wat ken je dan als gemeente van? Want het lijkt mij wel een lastige positie om in te zitten. Dat is ook lastig, inderdaad. En als gemeente hebben we ook helemaal geen bevoegdheden ten aanzien van de wolf. Maar we kunnen er wel voor de mensen zijn en luisteren naar waar ze tegenaan lopen, waar ze mee zitten, waar ze zorgen hebben. Nou, dat is best ingewikkeld. Ik heb dat laatst ook in de raadsvergadering gezegd. Wij hebben er zeker aandacht voor. Op onze website staat er heel veel over de wolf, hoe daarmee om te gaan. Ik erken ook dat gevoel van die onveiligheid. Wat ik ook wil is luisteren naar onze inwoners om ze in ieder geval te zeggen van wat ze ook moeten doen als ze zo'n wolf tegenkomen. De wolf is nou nog streng beschermen nevens Europese regels. Het ziet er nou uit dat die status veroren wordt en dat er door een jaar of 2 meer mogelijk is om het beest in de stringen te houden. Maar voorlopig is er haast nog niet mogelijk. En dat betekent dat de stellingwervers leren moeten om te leven met de wolf. We moeten leren leven met de wolf, maar het is heel moeilijk te leven met een wolf. Dus ik denk dat een stuk voorlichting daar nog wel wat in helpen. Ja, dat zou helpen kennen, denk ik. Maar het is een dreig verhaal om echt te leren leven met wolven.